Maries, je verliest met 1-0, maar ik denk niet dat dit een wedstrijd is, mede gezien de eerste helft, die je hoeft te verliezen van FC Utrecht. Nee, ik vind dat we ons ondanks de nederlaag wel goed hersteld hebben van vorige week. Ik vind dat we de eerste helft prima gespeeld hebben. We hebben, Utrecht enigszins verrast dat we met 3 verdedigers gingen spelen. Daar is er geen antwoord op. Ik denk dat we de mooiste kansen hebben gehad. Ook de mooiste aanval uit de wedstrijd. Alleen ja, het verschil tussen ADO en Utrecht vandaag is een doelpunt maken. En ik denk dat wij de betere kansen hebben gehad, maar dat zijn we uiteindelijk maken. Ik vond de eerste helft voor ADO, als je kijkt naar de kansen, tweede helft eigenlijk ADO Haag kleurloos en niet gevaarlijk geweest. Wat een verschil zeg. Ja, Utrecht had de eerste helft niet de grip en de tweede helft wel. Maar ik vond het nog steeds, tot aan het doelpunt van Toornstra ook, dat zij niet veel creëerden. Dat ze wat meer overwicht hadden, dat werd niet uitgelezen in kansen. Vanaf de tribune, maar corrigeer me als het anders is, leek het erop alsof het een beetje ontbrak aan strijdlust. Het erin kletsen, wat ik eigenlijk wel had verwacht in deze wedstrijd. Nou, dat vond ik meer gaandeweg de tweede helft een beetje erin komen. Ik denk dat er een paar halve ballen tussen kwamen waarin de spelers Utrecht wat scherper waren. Hoe dat komt weet ik niet, maar het zij zo. Wat weegt voor jou zwaarder? De derde nederlaag op rij of de derde wedstrijd op rij waarin ADO Den Haag niet in staat is om te scoren? Nou, dat valt met elkaar samen. Omdat ik denk op het moment dat jij hier een doelpunt maakt dat je die wedstrijd wint. Dus het is allebei heel, heel teleurstellend. Je hebt 3 gespeeld, 0 nu. We wisten dat het een zwaar programma zou worden. Positiever eruit halen, vind ik in ieder geval dat we ons hersteld hebben van de vorige week van de nederlaag. Dat het vandaag ontbrak aan het doelpunt maken. Moeten we ons daarover zorgen maken? Want ook de wissel Poupon voor Kolk, die bracht niet, sterker nog, Poupon onzichtbaar. Ja, ik weet het. Dat is misschien wel het verschil tussen Utrecht en ADO. Die hebben een bank waar ze wel dingen... Maar vind je dat zorgelijk? Nou, zorgelijk. Het is een constatering. Het is zorgelijk als je wissels waarvan je hoopt dat ze het brengen. Kolk was geblesseerd in de rust, dat ze het brengen. Maar wat dat betreft heeft nog geen enkele wisselspeler dit seizoen het verschil gemaakt die wij inbrengen. Dus dat blijkt aan de andere kant ook dat we elke keer de goede keuzes maken om met de juiste elf te beginnen. En dat is zorgelijk, die constatering? Misschien wel.